Goedemiddag. Het aantal startende bedrijven is groter worden in het noorden. Vooral mensen die dien kregen en jongeren beginnen voor haarzelfs. Zo die blikken op de startersdag van de Kamer van Keephandel. In Friesland binnen eind oktober van dit jaar 2900 nieuwe zelfstandige bedrijven oprichten. Het binnen meestentijds eenmansbedrijfjes. Het had dus kwalijk invloed op de werkgelegenheid. In sectoren met een lege drompel wordt het meer starten. De top 3. Detailhandel, met name het aanname van het aantal webwinkels, wat we vooral zorgen. En het aantal ZZP'ers in de bouw. Dat heeft natuurlijk wel met de crisis te maken zien dat mensen die wat onzekerder over hun baan binnen toch voor zichzelf beginnen en zichzelf uitlenen. Als treden binnen de nieuwe organisatie adviesbureaus. Ondernemers hadden er ik weer makkelijker mee op. Dezelfde top 3 is te vinden bij het aantal opheffings van startende bedrijven. Een man uit Haans is Jood verstoord bij een bedrijfsongeluk op het terrein van rederij Doeksen. De werknemer van Transportservice de Schelling wie dwaalde met het lossen van een vrachtauto tot een rolcontainer Bob op hem te lonen kwam. Reizigers die zeggen wat er bad weer, wel een 112. De man wie er zo slim op dat ik de traumahelikopter uit Greens oproepen waard. Hij zien de ambulance naar de auto gebracht, maar dat had net meer geholpen. Hoe het ongeluk correct gebeuren is net bekend. Sven Kramer had juist zijn rentree maken in een officiële wedstrijd. Kramer won net, maar waar tredde. De nationale titel ging naar Ekkenfries. Jorrit Bergsma van Oudeboorn. Na een langslepende blessure kwam de meervoudige Europese en wereldkampioen in actie op het Nederlands kampioenschap op de 5 kilometer. Het was net de comeback dat Kramer op hopen hier. Zijn tijd van 6:34 weer net genoeg voor de titel. Dit is op dit moment mijn niveau. En, er komen echt wel momenten dat ik de hele boel kort en klein sla dat ik treffer. Maar ja, daar zoek ik me op dit moment gewoon zelf tekort mee dan. Voor het eerst in 4 jaar tijd verleer Kramer weer een wedstrijd. Dat zegen de malie van de bandploeg Jorrit Bergsma uit Oudeboorn reed de beste tijd en gong maar de titel onderhaal. De Friese culturele haatstijd liep het net maar machtig in Friesland. Dat docht blikken uit een onderzoek van de provincie. En op het Siemenmeesken had nog meer van de Friese culturele haatstijd jet. Hast du wel eens van de Friese culturele haatstijd jet? Nee, helemaal niet. Nee, net van jet. Nee. Friesland of Ljouwert stribbet naar de titel van Europese haatstijd van 2018. Met culturele evenementen wordt dan het historisch en cultureel erfgoed in het zintje zetten. De provincie vindt het draagvlak onder mensen hiervoor van groot belang en had het onderzocht. 9.000 mensen hebben de enquête gekregen, zo'n 150 hiervan hebben we invuld. Nou, net een heel soort. Als het betekent dat er als 600.000 Friesen binnen en er binnen zo'n 100 invult, dan is dat net een heel soort. Op 15 november komen provincie en de gemeente Ljouwert naar Boetentaan met het bidboek. Er komt een nieuw luxe hotel aan de Westerzeedijk bij Haans. Het wordt de eerste 5-sterren hotel in het noorden. In het hotel met 16 kamers is werk voor 60 mensen. Er komt een restaurant en wellness in. Het zal bouwd worden jonken de camping aan de Westerzeedijk in een natuurgebied aan. In verband met toekomstige dikverhegingen, maar net binnen een afstand van 130 meter van zee gebouwd worden. De gemeente wil dat er een ontheffing voor komt. In 2013 moet het hotel er staan, nevens de initiatiefnemers Paul en Bette Temming. Sportclub Cambuur helle juster uit in eigen huis. Er waard maar 4 won van MVV. En dat is de grootste overwinning van dit seizoen ontnota. MVV is een directe concurrent om de bobbes te plakken en binnen het kwartier stelt Cambuur de oorwinning al haast veilig. Eerst scoort Mark de Vries en vervolgens is daar Sandor van der Heijden met de 2-0. In de tweede helft volg je er nog 3 goals. Een prachtige aanval. Bakker met de 3-0. En even later wordt Bob Skepers de gypsy in stuurt. Hij wacht het, hij zocht en vindt Melvin de Leeuw en daar is de 4-0. Het kind net op van Cambuur en vanuit de penaltystip maakt het Erik Bakker er 4-0 van. In de slotfase docht MVV nog wat waarom. Lloyd Borgers, hij bepaalt de eindstand op 4-4. Maar het is een prachtige voetbaljoen voor Sportclub Cambuur. Als je op een gegeven moment 3, 4, 5-0 maakt en het wordt een beetje een halve show. Ja, dan kan iedereen ervan meegenieten. Dat is wel positief, ja. Het mooie jestwaar zorgt voor een record aantal deelnemers op de 11e editie van de Natuur Workday. Zo'n 100 vrijwilligers wien Joet in de natuur aan de slag.
Het binnen er 100 meer als verliezen hier. Al voor de 11e keer gaan vrijwilligers op de eerste sneeuw van november de natuur in om te snoeien, zagen en skin te maken. Het milde jestwaar had ik invloed op de natuur zelfs. Ze bleven bladen langer onder de bjemmen hingen en bloemen steen ik langer in bloei. En dat brengt dus bij het waar. Het wordt joen 7 of 8 graden en er is kans op mist. Morgen wordt het 13 en 14 graden, maar in noord- en noordwestenwind. Ekmandi is nog droog, maar 12 graden. En dit weer het Nijs in het kwad. Aanstom 6 uur ben we er weer, maar een uitgebreider bulletin. Graag, ontaan.